Vanuit Cusco, via Lima, reizen we door per vliegtuig naar Iquitos, een stad gelegen in het grote Amazonewoud. Helemaal afgesloten van de wereld, behalve door het vliegtuig en de rivier. Deze stad is binnen een vrij korte periode uitgegroeid van een klein dorp tot een grote stad, ter grootte van Rotterdam. We gaan naar het Amazonewoud om dieren te bestuderen. Normaal krijg je niet zo makkelijk de gelegenheid om zoiets te doen. Maar we zitten dichtbij, dus we gaan. In Iquitos aangekomen gaan we met het plaatselijk vervoer naar de rederij aan de Amazonerivier. We varen een traject van 190 kilometer over de Amazone en naar de Napo-zijrivier, naar ons resort in het Amazonewoud. Onze gids Orlando, die hier in dit gebied geboren is en getogen, vertelt ons van alles over de geschiedenis en over de ontwikkelingen in dit gebied. Als we uiteindelijk aankomen, worden we verwelkomd door papegaaien en andere veel voorkomende beesten in dit gebied. Het lijkt wel spinnen zo, maar het zijn vleermuizen. 4 stuks bij elkaar. En wat ik nergens anders zag, dat zie ik hier bij het resort. Bamboe. Tot wel 10 centimeter dik. Mooie palm. En zoals je hier ziet, echt een bijzonder wortelstelsel. Maar ze zien er beslist niet vriendelijk uit. Maar de bloemen die je hier ziet, zijn meestal echt geweldig mooi. De papegaaien in het resort doen zich te goed aan de overrijpe bessen die uit de palmbomen vallen. En het effect kan niet uitblijven. Ze zijn behoorlijk dronken. Termieten zijn net Romeinen. Ze bouwen de snelwegen van hot naar her om heel snel zonder gevaar naar andere locaties te kunnen komen. En je ziet dus, deze weg hier is een beetje kapot gemaakt, of althans kapot gegaan. En je ziet dus de termieten er doorheen lopen. Op weg naar, wie zal het zeggen? Kom her! Nootjes, nootjes, kom her! Vooral 's avonds moet je over stalen zenuwen beschikken. Je ziet hele enge beesten. Buiten, maar ook binnen in je slaapkamer. En op de muren, plafonds. En ook vliegen van wel 8 centimeter groot. Het doel van deze reis is om dieren in hun natuurlijke omgeving waar te nemen. Niet zoals bij ons in de diergaarden. Daarvoor gaan we een bezoek brengen aan een onderzoekscentrum waar men een paar jaar onderzoek heeft gedaan naar de beesten en vegetatie in dit gebied. Maar eerst gaan we kijken wat er zoal in de directe omgeving te beleven valt. Je ziet voor ons veel vreemde dingen in bomen hangen. Wevennesten misschien, of beesten of vruchten. We zitten aan het eind van de regentijd en het water staat hoog. Eigenlijk hoger dan normaal. En het is een heel vreemd gezicht om zo de huizen dus in en soms wel bovenop het water te zien staan. En je verwacht dus eigenlijk ook overal krokodillen, want die zitten er wel. Het enige vervoer hier in de Amazone is over het water, met name de Amazonerivier. En daarom zijn de slanke, kleine bootjes voor de plaatselijke bevolking heel erg belangrijk. Op een bepaald moment gaan we aan land en maken een wandeling door het woud. Giftige beesten ben ik altijd een beetje bang voor geweest, zoals deze kikker hier. Maar mij is verteld dat het gif nu alleen gevaarlijk is als het je huid binnendringt via bijvoorbeeld een pijl van een jager. De mensen van deze stam waren vroeger koppensnellers. Dat doen ze gelukkig tegenwoordig niet meer. Maar ze geven ons wel een mooie demonstratie hoe ze met die blaaspijpen, vroeger dus en tegenwoordig ook nog, beesten vangen.
Look what they did. Excellent. Ook André mag het een keer proberen. Het blazen met zijn curare blaaspijp. Gevaarlijke dingen, maar hij doet het behoorlijk goed. Ja, zo. Nu. Perfect! Yeah! No, it is. It's not a monkey. It's a baby sloth. Look at the face. Look at the face. Hello, guy. It looks like E.T. Remember E.T. from the movie? He looks like E.T., yes. Yeah, it's very soft. It's very soft. You can touch it. Doesn't. Hello, huh? Look at it. Look at it. Echt communiceren met de mensen is heel moeilijk. En het enige wat ons te doen staat is eventjes kijken in het hoofdgebouw. En dan is het weer voorbij en gaan we door naar onze tocht door het woud. Het is, we hebben hier geen gehad. Adios. Gracias. Ciao. Ciao. Na het gezellige bezoek aan het dorp lopen we weer een stukje door. Er is nog veel meer te zien. Plots waarschuwt de gids voor een wegrennende vogelspin. Hij wil hem ook ons laten zien. Haalt hem netjes uit het gat, zodat wij er ook van kunnen genieten. En het is echt geen kleintje. We maken een boottocht door de jungle. Ik ben ontzettend benieuwd, want van het duiken weet ik dat 's nachts hele andere beesten actief zijn, op een andere manier zijn te bekijken. En inderdaad, je ziet wel wat beesten, maar de meeste zijn gewoon in slaap. Een vleermuis. Wel heel leuk is dit hele kleine, 10 centimeter grote ijsvogeltje. Hij is verblind door het licht, dus hij kan niet makkelijk weg. Ja, is weg. Vandaag brengen we een bezoek aan de medicijnman. Hier noemen ze hem de sjamaan, die op natuurlijke wijze mensen van hun kwalen af kan helpen. Tenminste, dat neem ik aan. En in het resort waar wij verblijven, daar hebben we een huisvogel. En die gaat altijd gewoon mee, dus nu ook. All right. How you feel? Relax. Even buiten dit gebouw bevindt zich de heemtuin van de sjamaan. Daarin verbouwt hij en mooie planten, ook wel pijnstillende planten en hallucinogene planten. Planten om te kleuren, voor textiel of voor je huid. Enfin, het is heel belangrijk om kennis te hebben van de natuur. This is a balsa. And the other tree is called a breadfruit tree. And we boil it to eat. That's the flower. The long one is the flower and the green is the... Even later zien we iets heel bijzonders. That's a real snake, a real snake. Yeah, In het oerwoud zie je hele mooie dingen, maar ook gevaarlijke dingen. Als ze nog klein zijn, dan valt dat wel mee, zoals deze koraalslang. Deze is zwaar giftig en als die wat groter is die voor ons echt gevaarlijk. Nu kan die eigenlijk nog niet zoveel doen en is die een prooi van deze vogel. This is amazing. Eat it, man. You didn't believe me. Het is helemaal
helemaal rechts van die banaan. Kleinste aapje van de wereld. Iets van 5 inch. Helemaal rechts van de banaan. Dus Echt heel klein. We gaan nu proberen of we wat vis kunnen kopen bij de plaatselijke vissers op de rivier. Boa tarde. Ya va, Tri. ¿Qué es? Porque vendas un par para chilicar. What kind of net they use for fishing? Ah, yeah. This one? What is? It's a dogfish. This is a dogfish. It really or bites. nice fish. Has a large bone. Zo, nu we de vis hebben voor het avondeten, gaan we nog wat verder in het oerwoud kijken, wat momenteel dus behoorlijk ondergelopen is. Of er nog iets interessants te beleven valt. In Spanje natuurlijk wel. Ja, ze entrance por acá. Ja, dit maakt het spannend, hè? Dit is echt hoe mangrove. Met een mooie doorkijken hier. This is a mangrove tree. Goh, deze grote plas helemaal bedekt met waterhyacintjes. En je ziet het resultaat. Ze verdringen gewoon de grote aquaregia. De bladeren die worden gewoon verdrongen. Er is er nog maar één die er een beetje gaaf uitziet. Jammer. Maar we gaan verder. En we varen door de prachtige doorgangen die je hier hebt in het Amazonewoud. Als je omhoog kijkt, zie je de interessante, mooie bladvormen zoals wij ze thuis niet gewend zijn. En toch veel licht beneden. Als we hier doorvaren, komen we bij een meer. Maar dat zal niet zo gemakkelijk gaan. Nou, daar moeten we overheen om bij dat meer te komen daar. Dat wordt een beetje zweten. Zo. Very nice. Blijkt het gewoon een drijvende graspol te zijn. Ja, geen kleintje natuurlijk. Maar de motor slaat af. Maar gelukkig kregen we weer snel aan de praat. Er kunnen hier namelijk krokodillen en piranha's zitten. En daar word je niet echt vrolijk van. Nou, we gaan weer verder, maar je weet nooit of je ergens vast komt te zitten. Dat zou niet echt geweldig zijn. Maar we zijn op weg naar het volgende. Meer. Alhoewel, je kunt het meer niet zien, want het is weer helemaal overgroeid met van die prachtige waterhyacintjes die we thuis in de vijver ook hebben staan. Nou, die zie je dan hier van dichtbij. Maar vind je het geen plaatjes? Maar het zijn er wel veel. Zo komen we uiteindelijk weer op de rivier terecht. En hier heb je geen straathandel, maar blijkbaar wel rivierhandel. Deze dame biedt ons aan om snuisterijen te kopen, zoals armbandjes en hangers en dergelijke. En blijkbaar zijn ze dus van plaatselijke dingen gemaakt, zoals piranha-tanden. And if I take two? 20. She's very shy. Deze vrouw woont vlakbij en ze heeft ons uitgenodigd om even een kijkje te komen nemen op haar boerderij. And they fish. They keep the fish live in that net. in that bin. In the net, there are plenty ones. Yeah. She's young. She's about 7. Hola. Yeah, I can. Daar slapen ze in die hangmat. Geen muur, geen niks. Maar het is tijdelijk, hè? Het is een nieuw huis. Kuikentjes lopen eronder. Troosteloos hier nog, maar moet je van de zomer kijken. Als we vertrekken, krijgen we van de vriendelijke familie nog extra vis voor het avondeten. Nou, dat is niet verkeerd. See you again someday. Gracias.
Bye. We brengen een bezoek zo dadelijk aan het natuuronderzoekscentrum wat voorheen gebruikt werd om de boomtoppen, vegetatie en bewoners te onderzoeken. Als we net aan land gaan, komen we gelijk al een giftige kikker tegen. Deze kikkertjes leggen eieren en ze brengen hun jongen groot. En later worden ze giftig door het voedsel wat ze dus eten. Nou, we moeten best nog een stuk lopen, maar we zijn erop gekleed en we hebben goede schoenen aan, dus we komen er best. Hé, er zit hier die hangbrug. Oké, de canopy walk. Hier, hierboven. Yes. Daar gaan we overheen dadelijk, jongens. Toch? This canopy was built in 1991. They came down here to the Amazon to build this. Was the second one, but the longest and the highest one, meters long. Daar helemaal bovenin gaan we heen, Hanjo. Jongen, jongen, jongen. Hanjo is een beetje bang. Hiervoor althans. Die curare-kikkers heeft hij niks van. Geen vogels of niks, hè? Een toekans had ik wel gehad. Tot nog toe hebben we nog geen wild gezien en dat hadden we eigenlijk wel verwacht. Dat is één van de redenen dat we naar dit bos kwamen, naar het Amazonewoud. En je ziet niets, alleen maar bomen. Geweldig uit, hè? Als ze dan van 1900 zoveel met die bomen, dan zijn die ook eeuwen en heel oud. Ja. Die komt er haast niet langs. Die boom die... Wat zeg jij ervan, Hanjo? Het is heel mooi. Indrukwekkend, hè? Ja, indrukwekkend inderdaad. Ja, het is wel indrukwekkend, maar het is onbegrijpelijk. We zitten hier midden in het Amazonewoud. Echt verstoten van de hele wereld. Alleen Iquitos is 190 kilometer ver. Alleen bereikbaar per vliegtuig vanaf de bewoonde wereld. Maar je ziet geen beest. Wat je aan planten ziet en bomen, dat is werkelijk fenomenaal. Groot, mooi, gezond. Wat je hier minimaal zou verwachten, zijn apen. Maar een eekhoorntje, dat is alles. Alleen voor de planten, ja, daar kun je wel van genieten. Zoals deze bromelia's op 30 tot 40 meter hoogte. On top of the world. Althans, het woud. We zitten hier op 40 meter en je ziet hier prachtige lianen. Kijk, die zijn ook leuk, Tij. Maar niet zo mooi recht als deze. Ah, 40. Oog, hè? Dat is wel een knap hoog, ja. Ook enorm grote bladeren, ik denk gauw een meter, 1,5 meter. En hoe vaak zie je zo'n kroon van zo'n palmboom, hè? Helemaal van bovenaf. Meestal van onderaf. Dit is wel mooi. Ja. Nou, zullen we weer gaan? Daar, het is al een stuk lager dat we zitten. We zijn wel helemaal laag. Oh ja, dus dit is het einde wel zo'n beetje, hè? Even later staan we weer met beide benen op de grond. Het is wel een bush trail, hè? Onze gids Orlando vertelt dat dit primábos is en dus nooit eerder gekapt. Hij vertelt ook dat uit deze lange, mooie, dikke bomen kano's gemaakt worden door ze dus uit te branden. Zo komen we ook bomen tegen waarvan het wortelstelsel hele dunne platen, dus spanen, roeispanen worden gemaakt. Heel dun, hè? Prachtig. Naarmate we verder lopen verandert het bos qua uitstraling. Het is anders, ja, duidelijk anders. Ja, leuke zwammetjes. Een beetje zoals thuis. En toch een beetje anders. Hé, een bridge. Als die nog maar sterk is met die zwammen. Oeh, glad.
Oh, daarboven jongens, moet je kijken. Ja. Je hebt hier speciale dolfijnen. Roze dolfijnen die in zoet water kunnen leven. En we gaan op zoek of we die kunnen vinden. So and now these dolphins adapted here and then they're still surviving. So the great dolphin, as the great go into these swamp areas in searching for shrimps and crabs. Could be one reason why they get pink, like flamingos, they eat a lot of shrimps. Nou, This could be one reason. meer dan rimpelingen en kleine vinnetjes hebben we niet gezien. Maar het zit erop hier. We gaan nu terug naar Iquitos, waar we de lokale markt nog even zullen bezoeken. Ik ben benieuwd wat we daar te zien krijgen. En daarna gaan we weer naar huis. Are you going to the market, sir? Yes. Okay. It's like a tapioca. Those are palm fruits, all palm fruits. Op de markt is het gezellig, druk, chaotisch, maar ontzettend levendig. Je ziet hier groenten en vruchten die je nog nooit hebt gezien. En ook, je ziet er ook beesten die je wel eens hebt gezien in de diergaarden, maar niet in het woud. Het meeste wat je hier ziet is plaatselijk geproduceerd, zoals eieren en kippenvlees en dergelijke. Of het komt uit het woud, geschoten door jagers en verkocht om andere dingen te kunnen kopen. Een andere mogelijkheid is dat het met het vliegtuig wordt aangevoerd, want dat is eigenlijk de enige manier om dingen hier te krijgen. Maar dat is prijzig. En prijzig is een probleem. Zoals ik weet worden grote delen van het regenwoud platgebrand om palmolie te produceren of andere gewassen. Dus met het regenwoud gaat het al niet best, maar met de beesten in het regenwoud gaat het zeker niet best. Pandora y Maruja se pelean por el amor de un. Uiteindelijk zien we hier toch nog de beesten waar we voor kwamen. Alleen op de verkeerde plek. En in de verkeerde hoedanigheid. Het is jammer, je kan het die mensen niet kwalijk nemen. Maar het is wel heel jammer. Ik herhaal nog een keer wat ik ervan vind. Iquitos is een stad zo groot als Rotterdam, iets van 650.000 inwoners. En is de laatste 20 jaar pas zo enorm gegroeid. Het is een stad die alleen per vliegtuig kan worden bereikt. En alles wat je ziet wordt per vliegtuig aangevoerd. Ook de mensen. Al die mensen moeten eten. En waar leven ze van? Van de import als ze geld hebben. En anders van het woud om Iquitos heen. En dat is dus het erge. We hebben dus in het woud zeg maar geen dieren gezien. Ja, oké, een vlinder en een spin en dergelijke. Maar de echte dieren waar je voor gaat, die vind je hier heel schaars alleen nog op de markt. Wij zijn 185 kilometer vanaf Iquitos geweest. En het was dus gewoon leeg. Nou was het wel regentijd. Dat kan nog iets uitmaken. Maar je ziet eigenlijk alleen maar hele kleine beestjes. Dat viel een beetje tegen. Maar al met al een hele mooie reis geweest.